De liefde vergaat nimmer meer. Wat een bekende uitspraak is dat. 1 Korinthe 13 vers 8 tot en met 10. Want de liefde blijft over. De liefde vergaat nooit. Wat dan profetieën betreft, zij zullen teniet gedaan worden. Wat talen betreft, zij zullen ophouden. Wat kennis betreft, zij zal teniet gedaan worden. Want wij kennen ten dele, wij profeteren ten dele, maar wanneer het volmaakte zal gekomen zijn, zal wat ten dele is teniet gedaan worden. De liefde blijft. Nou, wandel dan in datgeen wat blijft. De liefde blijft en vergaat niet. Blijf dan in de liefde en wandel dan in de liefde, zoals de Bijbel ons aanspoort. Wandel in de liefde, wandel met de liefde en laat de liefde dan openbaar worden. Want dat is de wil van God. God heeft zijn wil bekendgemaakt. Heel nadrukkelijk. Hij zegt, wanneer we deze dingen zullen doen en deze dingen niet zullen doen, dan wandelen wij in de liefde en die liefde die zal blijven. Ik vind het in en in triest dat zoveel vaak gaan verliezen wat ze hebben. Want wij kunnen zo wandelen in de liefde. Want u zegt dat u vol bent van de Heilige Geest. Nou, vergeet dan niet dat de Heilige Geest is in onze harten uitgestort. En vergeet ook niet dat de liefde Gods is door de Heilige Geest uitgestort. Dus daarom kunnen wij absoluut nooit zeggen, ik ben vol van de geest en geen liefde hebben. De liefde die blijft en die moet in ons blijven. En we moeten daarom wandelen in de liefde. Ik wil u aansporen vandaag. Echt aansporen. Om in datgeen te leven en in datgeen te blijven. En in datgeen te wandelen wat blijft. En dat is de liefde. Je kunt niet anders vinden in de Bijbel. De liefde blijft voor eeuwig. Wat een fantastisch iets is dat. Om in datgeen te blijven wat blijft. En wat ons sterk maakt. Blijf in de wil van God. God geeft u genade daarvoor. God geeft u de kracht voor. God geeft u inspiratie daartoe. Blijf in de liefde. Vandaag. U hebt er de hele dag voor. Over na te denken. Maar ook. Daarna te handelen. Handel en vraag u af, ben ik in de weg van de liefde? Nee, dan moet ik gauw van deze weg afkomen. En gaan komen in de weg die God mij voorhoudt, de weg van de liefde. God zegen u.